Ik ben er klaar mee. Ik wil de Lada gewoon gebruiken. Dus ik ga hem naar Anibal brengen. En dan mag hij de laatste dingetjes afmaken. En dan kunnen we er gewoon lekker in rijden. Voetjes aan de vloer. Ik kan me niet voorstellen dat hij start. Dan gaan we het toch proberen. Ik heb een bak water voor als hij in de fik vliegt. Een rollenbak. Geen rood lampje, niks. Dus ik ga heel even mijn nieuwe accu-starter erbij pakken. Full power. Oké. Oh, maar nu geeft hij ook geen rode lampjes. Oh, doet helemaal niks. Oh, dat is ook bijzonder. Even denken. Heb ik de hoofdaccupol iets losgehaald? Even kijken. Nee, het zal eens een keer makkelijk gaan. Ik ga de manual override doen. Moet ik deze 3 seconden indrukken? Oké, heel spannend. Kijken of hij het nu doet dan. Het kan zijn dat de accu te laag is. Ja, nu krijgen we lampjes. Wacht tot de diesel uit is. Blijft een beetje hangen.
Nou, hij heeft een jaar niet gestart. En ik bedoel, 2 keer starten en het doet het weer. Top. Wordt een beetje vergast. Wel fijn om hem weer te horen. Ik dacht echt, oh mijn god, gaat echt nooit aan. Uit. Het is echt een tractor.